is vandaag 7 juni en dat betekent dat ik jarig ben. Het is vandaag mijn 20ste verjaardag. Ik ben vanochtend wakker gebeld door mijn moeder, aangezien die om 7 uur moest beginnen. En ik nog wilde uitslapen. Ik heb van mijn ouders een filmbon gehad en ik heb een paar maanden terug al een nieuw mobiel van ze gehad voor mijn verjaardag. Dus dat heb ik al gehad. Ik ga nu lekker richting een manege. En aangezien ik van Brown de verjaardag niet weet, is ze samen met mij jarig. Dus ik heb voor haar dit hele lekkere gemaakt. Ik weet niet of het helemaal duidelijk was, maar ik ga dus nu naar de manege toe. En dan ga ik Brown de verjaardag ook vieren. Ze weten dus niet wanneer zij echt jarig is. Ik heb dus wat lekkers voor haar klaarstaan. En sleutel. En ja, ik ga nu dus naar de manege toe. Ik zal jullie zo meteen laten zien wat de reactie is. Ik heb dus iets gemaakt met wortels, wortelloof, appels, banaan en zelfs aardbeien. Het is één keer per jaar dat ze jarig is, dus één keer per jaar krijgen ze dat. Verder is het op dieet, maar goed. Één keer per jaar mag het wel. Ik ga nu in ieder geval richting de manege. Nou, mevrouw staat net op het land, dus ik ga er even zoeken. Ik heb maar een appeltje mee om haar zo meteen te lokken. Want ze zal wel niet willen als ze er net op staat. Het is maar goed dat ik een appel bij me had, want mevrouw wilde absoluut niet meekomen. Maar goed, als ze zo meteen ziet wat er allemaal voor de klaar staat, wil ze vast wel. Hé meisje? Fijne verjaardag meisje. Ronnie staat weer lekker op het land, heeft heerlijk genoten van haar eten. En ik ga maar weer richting huis. Ik denk dat ik een stukje taart ga nemen als middageten, want ik ben niet voor netjarig. Lekker taart eten. Ik ben net weer terug van de manege en ik krijg echt een geweldige verjaardagsfelicitatie ooit. Ik ga hem even aan jullie laten zien, want deze moeten jullie echt even zien. Happy birthday Irina. This song is from Todd. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Irina. Happy birthday to you. Todd loves you. Ik vond het echt een geweldige felicitatie. Ik zal hem even in de beschrijving zetten. Kan je hem terugkijken. Of naar iemand anders sturen als jij toevallig ook een Irina kent. Ik ga me nu in ieder geval even omkleden. Want Brown heeft niet zo netjes gegeten. En er zit nu allemaal aardbeiensap op mijn t-shirt. Ik hoop dat het eruit komt. Maar ik ga hem even omkleden. Plus het is nogal warm. Dus een lange broek was niet zo'n goed idee. Deze outfit had ik aan. Dit is een topje met een split van de Forever 21. De ketting is van sieradenkistje.nl. Broek. Met scheuren, high-waisted, zonder zakken van H&M. Sokken en ik had mijn neppe alsers aan. Maar goed, ik ga dit dus even omruilen en dan zien jullie zo wat ik zo meteen aan heb. Zo, ik heb hem omgehaald voor dit schattige jurkje van de Forever 21. Riempje hoort bij het jurkje. En hij loopt dus zo mooi over van kort naar lang achter. En doe ik er vanavond hele leuke sandaaltjes bij. Of teenslippersachtig iets, zal ik straks ook laten zien. Maar goed, dit is dus even de outfit. Ik moet nog even kijken of ik sieraden aandoe. Maar nu ga ik eventjes wat eten. Ik ga even taart eten. En deze taart heb ik gisteren gehaald. Moeka sniet. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ga een stukje pakken voor mezelf en voor mijn vader. En dan laat ik jullie straks even weten hoe het was. Zoals je ziet kwam het niet heel erg netjes uit de doos. Maar goed, het zal er niet minder lekker om smaken. Nou, de taart was echt heel erg lekker. Hij was trouwens van de Jumbo. Ook de stroopwafelvlaai kan ik je aanraden van Jumbo. Vond ik ook echt heel erg lekker. En verder, ja, ik had vandaag eigenlijk gewoon helemaal vrijgehouden voor mijn blog en mijn YouTube. Dat ik vandaag gewoon even niet hoefde te doen daarvoor. En nu had ik dus echt zoiets van, wat ga ik dan wel doen? Dus nou ga ik lekker lezen in dit boek, On Top van Anushin. Ik heb hem al gewoon nog bijna uit als je het zo ziet. Maar goed, ik ga even lekker lezen. Ik vind het echt een leuk boek. Ik ga er ook een review van schrijven binnenkort. Dus daarvoor moet je even mijn blog in de gaten houden. Ik heb hem helemaal uit, dus de review komt daarvan snel online. Hou even ordinaryodd.nl in de gaten daarvoor. Daarnaast heb ik eigenlijk in de tuin gezeten met mijn vader en de katten. En toen kwam er ook een paar pakketjes binnen, waaronder eentje van de Douglas met 4 nieuwe NYX Soft Matte Lip Creams. Ik heb vandaag de kleur Cannes op. Die heb ik pas ongeveer een weekje binnen. En ik ben er gewoon helemaal verliefd op. En ik draag hem eigenlijk bijna dagelijks. Dus ik kon het niet laten om er nog een paar te bestellen. Ik zal ze even aan jullie laten zien. Maar er komt binnenkort ook een review van online op mijn blog.
Dit zijn alle vierde kleurtjes die ik heb gekocht. Dit is de kleur Abu Dhabi. Dit is Kopenhagen. Amsterdam, want die kan je natuurlijk als Nederlander niet laten liggen. En dit is de hele populaire kleur Antwerp. Dus dat zijn de kleurtjes die ik er nu bij heb. Ik heb er nu dus in totaal 5. En het leek me leuk om een swatch video te maken van die 5 kleurtjes. Ik vroeg al op Twitter of jullie het leuk leek. Dus die kunnen jullie ook binnenkort verwachten hier op mijn YouTube kanaal. Wil je dat nou niet missen, abonneer je dan eventjes hieronder. En dan mis je geen enkele video meer van mij. En ik ga nu eventjes kijken of mijn video goed online is gekomen. Want als het goed is, staat mijn Santorini lookbook nu online. Nou, de Santorini lookbook is goed online gekomen. Mocht je hem nog niet gezien hebben, ik zal hem hierboven even in het i'tje linken. Dus dan ga je naar die video toe. We gaan zo meteen lekker uit eten bij de Griek en ik zal jullie alvast laten zien wat mijn outfit is voor vanavond. Lipkleur is nog steeds kan van NYX. Heb ik even bijgewerkt omdat hij helemaal vervaagd was. Dan heb ik nog steeds het jurkje aan van de Forever 21 met het riempje wat erbij hoort. Dit tasje die kocht ik vorig jaar op vakantie naar Kreta. En dan deze sandaaltjes / teenslippers. Die komen ook van de Forever 21. Dus ja, als mijn moeder thuis komt, gaan we richting de Griek en ik zal je er weer meenemen. Ik doe ook nog even dit parfum op. Dit is Lady Gaga Fame. Ik ben inmiddels weer thuis, het is alweer 11 uur geweest en het was heel gezellig in het restaurant. Er zaten een paar naast ons die redelijk wat gedronken hadden. We kregen ook allemaal free shots en alles. Op een gegeven moment stonden ze al dansend op de bank om mij te feliciteren. Dat hebben ze gefilmd in het restaurant, dus als het goed is sturen ze dat naar me door en heb je dat hiervoor in de vlog gezien. Zo niet, sorry, ik hoop dat ik het dan nog ergens krijg en dat ik het dan op mijn Facebookpagina of zo kan sturen. Ik zal het linkje daarvan in de beschrijving zetten. Ja, ik hoop dat je de vlog leuk vond om te kijken. Ik heb een leuke verjaardag gehad. Mocht je nou vaker vlogs willen zien, doe dan even een duimpje omhoog. En dan hoop ik je te zien bij mijn volgende video. Doei doei!